Je kunt even voor staan en dan even met hem winken. En even hier, even hier. Nou, hier staat op de rug. Wink even. Zaterdag, geen idee. Prins Simon. Wij gaan er decoreren. Dus Prins Iwan. Prins Iwan. Ja, ik zoek Prins Iwan. Prins Iwan. Kom eens even naar voren. Prins Iwan de eerste. Wordt gedecoreerd. En even aanslaan natuurlijk. Oh, dan ga je er toch komen. En pak zijn eigen buur. In de tussentijd kan ik ook zingen. Wil ik hier de Rot van 11 van Bingelder. Even welkom Heesje. Midden in het midden. Prins Luc. Adjudant Koen. Jeugdprins Tobias. En adjudant Mats. Heerhoed Bingelder. Van harte welkom. Chic dat je ook vandaag hier in de boetezending in Noenseglin zit. En ondertussen wordt hier gedecoreerd. Aanslaan. Prins Simon staat er niet. Geen idee.